Frankrijk. Dat is de beste chambre d'hôte uitgebaat door Belgen. Peter Bruineel uit Tielt, proficiat. Dank u wel. Ja, fantastisch. Hè? Ja, hè? ja, we zijn ook een beetje geschrokken. Eigenlijk alleen nog maar 2 jaar bezig hier in Frankrijk, samen met mevrouw Heidi Huis. En we zijn eigenlijk wel een stuk verwonderd toen het nieuws binnenkwam bij onszelf, ja. En waar is die chambre d'hôte precies? We zijn eigenlijk gelegen niet zo ver af ten eerste van België. Dat is altijd leuk meegenomen natuurlijk voor de Vlamingen die de richting uitkomen. Eigenlijk in de Champagne-streek. Dus, maar meer het stuk, iedereen kent Rijms-Epernay, maar wij zitten net iets verder bij Troyes. En hoe warm is het daar nu? Nu is het eigenlijk echt heerlijk zonnig vandaag, want ik ben eigenlijk bezig vandaag om terug ons terrasmeubilair van onder het winterstof te halen en die buiten te zetten, want het is echt een stralend zonnetje. Het wordt terug gezellig. Hè? Ja, bij ons hebben we de zon ook eens gezien vandaag, dus dat is goed. Maar zeg, jullie zijn dus de beste chambre d'hôte van Frankrijk? Ja, dat klopt. Dus we zijn verkozen door de uitgave eigenlijk van het boek Logeren bij Belgen. Een boek die jaarlijks opgemaakt wordt of gemaakt wordt door Erwin Dekker uit de drukkerij-uitgeverij Lano in Tielt ook. En dus die mensen, naar aanleiding van klassificaties en reacties van onze gasten, is er dus een jaarlijkse uitreiking waarvan wij dit jaar eigenlijk de winnaar geworden zijn. Verrassend? Ja, heel verrassend eigenlijk, want we zijn pas 2 jaar bezig, het 3e jaar begonnen eigenlijk. En wij vallen ook een beetje met onze rug op de grond, zoals we zeggen, hè, want dat hadden we helemaal niet verwacht. Maar blijkbaar slaat onze formule aan, de manier waarop we werken, omgaan met de gasten, slaat enorm aan. Dus ja, gastvrijheid, dat is ons stokpaardje natuurlijk. Hè. En welke formule is dat dan? De formule is eigenlijk, de mensen weten precies op voorhand wat ze moeten betalen. Alles is inbegrepen, de dranken van 's morgens tot 's avonds, ook onze champagne die wij op de markt brengen, die Champagne Résidence Pierre. Dus wij koken 7 op 7, dagelijks kunnen ze bij ons blijven eten. En dat is een uitgebreid 4 of 5 gangen gastronomisch menu, met telkens aangepast wijnen eigenlijk van het huis. Een Tiels huis ook, een Vinorama waarmee we samenwerken, die ons samengebracht heeft met Franse wijnboden. Dus iedere avond andere gerechten, met een andere wijn erbij, een andere streek. En dat is natuurlijk de topper. Hè. Ja, het is echt een gastronomisch weekend. Het is echt een gastronomisch weekend, maar bij ons eten ze echt met de neus op het keukenwerkblad. Dus wij hebben een open keuken waar de mensen net voor zitten. En de dames en heren die op vakantie zijn bij ons, die doen maar de keukenschort aan en die kunnen altijd bijspringen. Dus dat vinden ze leuk. We zeggen altijd, pottenkijkers zijn bij ons welkom. Want, maar ja, ik heb het al eerder gezegd, die formule, wij nemen de mensen mee. 's Morgens na het ontbijt, we ruimen alles op. We springen met de mensen mee in de wagen. Wij gaan op bezoek bij de champagneboer, waar ik de productie uitleg van champagne. We rijden nadien naar een geitenboer, waar we de kaasjes gaan kopen. En s'avonds maken we daar een lekker gerechtje mee. We hebben een champignonkwekerij in de buurt, waar we ook op bezoek gaan met de mensen. En die prijs is natuurlijk wel een mooie publiciteit, hè? Zijn er al veel boekingen voor deze zomer? Ik moet eigenlijk vele mensen teleurstellen die ons telefoneren, maar we zijn eigenlijk al volop bezig met de reservaties voor 2013. Want voor bij 2012 hebben wij geen enkel weekend meer vrij, alles is vol. En ja, hetgeen die nu deze week gebeurt overvalt ons vooral. Zijn dat dan vooral West-Vlamingen die komen? Ja, heel veel West-Vlamingen, echt heel veel in hoofdzaak. En dan meer Limburgers, Antwerpenaars en zo, maar in hoofddoel West-Vlamingen, ja. En vind je dat fijn? Ja, dat vinden wij heel fijn. Af en toe kunnen wij ons dialect nog een keer bovenhalen. Peter, nog eens een dikke proficiat en drink er een op van je eigen champagne. En een goed seizoen, hè? Dat gaan we doen. We gaan de kurken laten knallen.